uithalen? Of het is niet heel massief? Mag ik zien? Nee, dat is goed. Er zit er veel lucht in. Is hij begint eigenlijk bij mijn compagnon, de boer. Maar kijk wat jij van bed af, want die maakt de melk natuurlijk ophellen bij de boer, wij zelf. En dat komt hier via het rutje. Dan hebben we een heel mooi zijn eigen tankje. Dat moet eerst pasteuriseerd worden. Daarna ga ik eventueel nog de kanketel voor de kannenmalken, zeg maar de soepen en de boter. Het kan zelf, het betekent eigenlijk het kneuzen van de malken. Zodat die vetballetjes loslaten van de malken zelf. We gebruiken Jersey malken, dat is een keer zo vet als gewone malken, zodat wij gewoon meer boter overhouden. En nog veel mooie romige smaak had er. Ja. Dan hebben we nog eens mijn favoriete deel, dat is het ijs. Ik kom kijken uit Bologna bij. Daar is dan de Gelato University van Carpigiani. En ja, ik heb wel echt geleerd hoe het echt het Italiaanse ijs meidziek is. Maar komt het beste ijs nou aan uit Italië of uit Dokkum? Ja, natuurlijk het ijs in Italië, dat is echt gewoon top. En natuurlijk moeten we daar een eigen druivencentrum vinden. En nou, ik maak een gebied van smaken natuurlijk, want ik ken bijvoorbeeld wel in Italië een concept met suikerbal is, maar dat zal vast niet zo erin dat hier in Dokkum zal gaan bijvoorbeeld.